over gwell greish, Ja. da war just nimme, eu pa refal nam er mes an som greish do ban legal. Ja. De droit befek belag quoi. Ja, ja. C'est quoi. Ja, maar ja, dan hebben ze gegrepen dan aan de museum, quoi. Ah non. Non. Deu enda mus go do ban mesein de he. A go mecho brie. Ici go brie. War gardin. Gwell greish ba konet prenne. Ja. Même nous si do gardin, de drie. De Petacolo, nee. La sous-récupération de Holoprena. Ah ja? Ja, Hebben ze gegrepen gardin aan dan? ja, Ah ja. kan zo de voorspelse korden. Maar naar Matau. En draap het daar zo de... Ga maar bij Ploeien. Ah, ja. En neem eens aan dit. Ja, er is gedoe, er is een nerpen. Je gaat crochet doen, en crochet de Michiel, en je pijver penal. Pijver penal. En je trouwt, er moest het. Le bilbrok. Er moest het. Ah, moesje. Er moest het. Zegt u, er moest ik niet pentoet. En hier, er je pen, ze pijver. Wie een dood, drie pijver, hij zegt. Oké, als dat je last van de hier, pak de bars. Op dat sloemen kan je wel terug dan. Dat is op zich partij goed is, sloemen bij lachen toch. En dan laat je brouw doet, die sloemen. En hoe dat is was. Hier de drie, het herden, het droog zit de öl. Die is er een paar herpen, een goede penal. Het mechaniek. Het mechaniek. Ik herhaal, die niet meer nu. Ik wil bulken, een mooie doberier. Dus over een merel quoi. Mais quoi un appareil moi. OK, et agora zie je, hop, ik je lasso. Wat dat schoos. De elkaar is elkaar, wat dat schoos zeggen is. Hop, ik ga zelfs bij hier de Iroalig. Toch je dan. En je zie, nee, en ik ken de bas niet meer door. En hoe bij je nou heb je dan toe, in skloem met een paar en een sambes, met een skloem. OK, hier heb je dan, en je stuurt me drie touw, betekent zeg een punt hoe. En hoe ik cherche zwaar aan me. Toen daar je de vlaaspokken zijn. Eén. Ja. Cool zijn de vastbisse korden, ik heb hem al keer nu zien. Cool. Als ik ben gewoon naar Gwell Grijs, waarom hij? Ik kon hem geen figuren toe van daar gewoon. Ik go op van nam zeg. Nou, ik kijk naar een petrol over Grijs, maar go bij Gwell Grijs, ne? En daar Gwell Grijs. Peut-être que Gwell Grijs, we boutegi, we spreken er praten woorden, we spreken boutegi.